in totaal 975 punten. Ja, nou, ik denk het niet, dat is goed bijgehouden door de... Dan gaat hij gewoon op vanaf! Jubel in deze tak, dat absoluut niet. Hier gaat de vlucht over! Ja! Oh, wacht even, ja, kijk. En dat is nu... Hij heeft een hele grote en daarom niet zo lang. Ja, parachute, hè, parachute, dat is echt niet vergis. Ja, sorry. Hij heeft een grote parachute. Ja. Alex Bronsveld, hij komt eraan, van het Nunspeet. En vlagje bij hem. Gaat hij de goede landing maken? Ja, daar komt hij. Alex, hier zijn we, jongen. Hier zijn we, Alex. Ja, perfect gedaan. En dan gaat het goed, geven een applaus. Voor Alex Bronsveld. Aanval, de Taliban aanval. Ja, hier natuurlijk even. Dat is gebruikelijk bij de para-skierspringers. Afnemen en zwaaien. Taxi, bedankt voor je bijdrage. En Margreet Bronsveld van Corrie Willemsen. In ieder geval even hier een naam staan. Ja, ik kan het niet meer naam. En ik wil het dan zo ook niet uitspreken. We staan hier. Maar dat kan wel. Ja, Kwiedemans.